Hij is hier in ons midden en hij wil ook jou ontmoeten. Hij ziet ernaar uit om een relatie met je te hebben, om je te ontmoeten vandaag. En we zijn blij dat je er bent en ik wil iedereen heel hartelijk welkom heten. In het bijzonder onze gasten wil ik hartelijk welkom heten en de mensen die via de livestream met ons meekijken, heel hartelijk welkom. En ook heel hartelijk welkom aan Gor en Armine. En die hebben meegenomen een familie uit Armenië. Ashot en zijn familie. En het is geweldig om zij in ons midden te hebben. En om vandaag te horen wat God door Gor en Ashot heen met ons wil delen. Wat hij aan ons wil overbrengen. We hadden net een tijd van gebed met elkaar. En er was zoveel warmte. En ik voelde zoveel, dat we bij elkaar horen, omdat we bij dezelfde Jezus horen. En dat is geweldig, om dat te merken. En ik geloof echt dat er een boodschap op zijn hart ligt voor Culemborg en voor ons. En ik denk dat we daarmee gezegend mogen worden. We gaan verderop in de dienst, gaan we een filmpje bekijken over wat er gebeurt in Armenië. En hoe Gor daar ook bij betrokken is, bij het werk van Ashot en zijn gezin. En dan aan het einde van de dienst zullen we een offerande ophalen. En die offerande is volledig besteed voor het werken in Armenië. Dus dat gebeurt nu nog niet. Mag je nog eventjes vasthouden wat je graag wilt geven. Vandaag is jarig Anja Bongaerts. Is ze vandaag in ons midden? Anja, van harte gefeliciteerd. Heel veel zegen voor je nieuwe levensjaar. En we bidden Gods gunst en Gods glorie uit over alles wat je onderneemt, dat het zal lukken. Er zijn een aantal dingen in het weeknieuws en het is belangrijk om die eventjes de revue te laten passeren. Over 2 weken hebben we een doopdienst. En voor degenen die zich willen laten dopen, hebben we vanmiddag om 1 uur hier achter in de parelruimte hebben we een doopbespreking. En daar willen we info geven over als je nog niet gedoopt bent of als je daarover nadenkt, zou ik me willen laten dopen, dan ben je daar van harte welkom om daar meer over te horen en je eventueel op te geven om je te laten dopen. Dan is er morgenavond pre- en preesavond. We zijn begin van dit jaar begonnen met een nieuwe vorm van de bidstond en die noemen we nu Pray and Praise. En we zijn supergoed uit de startblokken geschoten, maar we moeten ook volhouden. Dus ik wil je aanmoedigen om ook vol te houden, te blijven komen, om te blijven bidden en aanbidden voor onze gemeente, voor de noden in onze gemeente, maar ook vooral voor deze stad en deze regio waar God ons neergezet heeft en waar we een opdracht hebben. Een opdracht hebben om zijn goedheid, zijn liefde bekend te maken. Dus zorg dat je daarbij kunt zijn of dat je daarbij bent. Morgenochtend is het Oude Café om 9:30 op de Ereprijs nummer 20. Woensdag is er de koffieochtend, zoals elke ochtend, van 10 tot 11:30 aan de Randweg. Dan is er nog de 17e. Healing Rooms, vrijdag de 17e, de Healing Rooms in de Randweg, 's middags om 1:30. En dat waren denk ik wel de mededelingen die ik had. Dan gaan we lekker snel verder met de aanbidding. Want het is zo mooi om samen God te aanbidden. Laten we samen gaan staan en dan ga ik een zegen vragen over deze dienst. Lieve Vader in de hemel, dank u wel. Dank u wel dat u hier aanwezig bent door uw geest in ons harten met uw Zoon, Heer. Heer, en dat uw glorie door deze ruimte zweeft. Heer, en ik bid zo dat vandaag we geraakt zullen worden door uw glorie. Dat we geraakt mogen worden door uw goedheid en uw liefde. Heer, en ik bid zo voor dit huis, voor iedereen die hier is, iedereen die erbij hoort, alle die te gast zijn vandaag hier, alle die meekijken via de livestream. Alle groten, maar ook alle kinderen, Heer. Dank u voor kinderen. Heer, en ik bid dat uw hand rust op een ieder van ons. Heer, degene die misschien deze week het uitgeroepen hebben naar u. Vader, Heer, waar bent u nu? Heer, ik bid dat u verschijnt. Dat u aanwezig zult zijn in nood, in pijn en verdriet. Maar ook in vreugde, in vrolijkheid, in feest. Bent u dezelfde persoon die aanwezig wilt zijn.
Heer, en ik bid dat dat in deze dienst tot uiting mag komen. Op allerlei verschillende manieren. Heer, ik bid een zegen uit over dit samen zijn. Ik bid een zegen uit over alle kinderen. In de naam van Jezus. Amen. Amen. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burden, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. Covering our shame, He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. I will live, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Sing it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Sing it again. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and lift you high. Christ revealed, and I am healed. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Sing it again, come on. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. Halleluja! God is hier, amen. De Bijbel zegt het, hè? God is voor jou aan het vechten. God is fighting for us. Pushing back the darkness. Halleluja. Hij is zo goed. Hij is zo goed voor zijn kinderen. Halleluja. God is fighting for us. Pushing back the darkness. Lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out, shout it out. 1,
Hij is hier. Amen. Hij zegent ons. De Heer zegent, beschermt jou. In zijn nabijheid geeft hij genadig is hij. De Heer richt zijn oog op jou. Geeft vrede. Zing het again. De Heer zegent. Heer zegent, Hij beschermt jou. Zijn nabijheid geeft hij. Hij is genadig. Hij richt zijn oog op jou. En hij geeft Heer zegent, beschermt jou. Zijn nabijheid geeft hij, genadig is hij. De Heer richt zijn oog op jou, geeft vrede. Yes, Lord. Oh, zing amen. Amen. Sing it again, sing amen. Laat zijn goedheid bestralen, meer dan 1000 generaties. Jouw familie, en jouw kinderen en hun kinderen en hun kinderen zijn nabij. Gaat voor jou uit en is naar jou. En is naast jou, en rondom jou, binnenin jou. Hij is met jou. Laat zijn Goedheid op jou stralen. Meer dan 1000 generaties. Jouw familie, jouw kinderen en hun kinderen en hun kinderen. Zijn nabijheid gaat voor jou uit en komt naar jou en is naast jou en rondom jou, binnenin jou. Hij is met jou. Hij is In de met ochtend, jou. In de ochtend, in de avond, in jouw komen, in jouw komen, in jouw weggaan, in jouw huilen, in jouw lachen. Hij is met voor jou, hij is voor jou.
is met jou. Hij is met In de jou. ochtend. In de ochtend. In de avond. In jouw komen. In jouw weggaan. In jouw handen. In jouw landen. Hij is voor jou. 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 Dank u, Heer. This is my desire. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, Lord. All I have, I give you praise. And all that I adore, that's in you, Lord. Lord, I give. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way. Sing it again. Lord, I give. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you. Every alone. breath. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way.
when I'm away. Lord, have your way. Me, I give you my heart, and I give you my soul. I give everything to you. Hallelujah, Father. You are Alpha and Omega. We worship our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Let's sing it again. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. Lord. You are worthy to be We give you all. Hallelujah, Lord. Lord, you are worthy to be praised. We give you all. All the glory. You are Lord. All the glory. We worship you, Lord. Come on and let's worship the Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Because you are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things. To all things you deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all.
You deserve the glory. For from you are all things. And to you are all things. You deserve the glory. I will make room for you to do whatever you want to do whatever you want to. I will make room for you to do whatever you want to. Whatever you want. Come on. I will make room. We willen u alle ruimte geven om te doen wat u wil doen. Doe wat u moet doen, Heer. Shake up the ground. Break down the walls. Shake up the ground. And break down the walls. Break down the wall. Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way, come on. Your way is better. Shake up the ground. Hallelujah, of come all my on. tradition. Shake Break up the down ground. walls of all my religion. Let Your it- way is better. Hallelujah, your way is Your better. way is better. Shake up the Shake ground. up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. You shake up the Shake up the ground. ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is better. Your way is better. Shake up. Shake up the ground of all my tradition. Break down the walls of all my religion. Your way is better. Your way is I will make room. I will make room. for you. Do whatever you want to. Do whatever you want to. I will make room for you. Do whatever you want to. Do whatever you want to.
zo heerlijk om in uw aanwezigheid te zijn, Heer. We strekken ons naar u uit, Vader. Vul ons met uw geest. Vul ons opnieuw, Heer. Jezus, Jezus, Jezus. Doe wat u wilt doen, Heer. Doe wat u wilt doen. Halleluja. Yes, goed zo. We gaan zo meteen naar een filmpje kijken vanuit Armenië. Maar voordat ik dat doe, wil ik je... Misschien is het voor één persoon in deze ruimte, of misschien is het voor meer. Dan kreeg ik tijdens de aanbidding... liet God me een persoon zien die... ik denk al misschien wel 2 jaar geplaagd wordt door paniekaanvallen. Waardoor je hele leven ontwricht is geraakt. Waardoor je niet meer kunt functioneren zoals je ooit gefunctioneerd hebt. En ik neem de vrijmoedigheid om dit door te geven. Om niet alleen maar zo van nou, ik weet dat. Maar ik geloof dat God je wil laten weten dat Hij je ziet. Dat Hij je heeft opgemerkt. Dat Hij jou of u kent. En ik ga je niet naar voren vragen op dit moment, omdat misschien paniekaanvallen en ineens zo naar voren komen misschien wel niet goed met elkaar werkt. Maar ik wil je wel vragen, als jij je hierin herkent, of als u zich hierin herkent, kom dan na de dienst naar ons gebedsteam toe. Dus de dienst is afgelopen. En we willen graag de vrijheid van God over je uitspreken. En deze storm tot stilte brengen. Zodat jouw leven weer op orde komt. Dat je je leven kunt leiden met Jezus die je mag volgen. Heer, ik bid op dit moment, als deze persoon in deze ruimte is, wilt u hem op dit moment vullen met vrede. Wilt u maken dat zijn verstand, zijn denken tot rust komt, of haar denken tot rust komt. Dat we de boodschap van Ashot zou kunnen ontvangen. Deze dienst, wat er in de aanbidding is gebeurd, kan ontvangen als een zegenrijke aanraking vanuit uw troon van liefde en genade. In de naam van Jezus. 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 Team, dankjewel. Geweldig gedaan en dan mag het filmpje gestart worden. Nagorno-Karabach, of in het Armeens Artsakh, was een christelijke enclave omringd door aardsvijand Azerbeidzjan. Duizenden mannen, vaders en zoons stierven in verschillende oorlogen om dit stukje land te beschermen. In september werd Artsakh veroverd door Azerbeidzjan. Was hun dood dan te vergeefs? Bang voor etnische zuiveringen vluchtte iedereen de grens over naar Armenië in de hoop daar een veilig bestaan te kunnen opbouwen. Mijn naam is Gor.
Ik ben van Armeense afkomst en reis terug naar mijn geboorteland om te kijken hoe het met de vluchtelingen gaat. Ik wil steun vragen voor hun situatie. Mijn reis begint in Gyumri, de stad die ik zelf als kind met mijn ouders ontvluchtte in 1999. We gaan naar een kerkgebouw waar de voorganger een goede vriend is van me, Ashot Galestian. En al eigenlijk vanaf het begin van de crisis in Artsakh betrokken geweest bij vluchtelingen, ook vele opgevangen. En nu zijn ze betrokken bij bij helpen met hele basale zaken zoals voedselpakketten. Dat gaan we ook vandaag doen. Dit is de kerkzaal, alleen nu is het dus opengesteld voor mensen ook om eventueel kleding mee te nemen. En we hebben nieuwe pannen voor ze gekocht, want we hoorden vaak dat dat een probleem was. Als je echt abrupt op de vlucht gaat, dan neem je niet je pannen mee. Dus dat is een van de dingen waar veel vraag naar was. Dus we hebben besloten ook vandaag onder andere pannen beschikbaar te stellen. Heftig. Zij hebben echt nu een duwtje in de rug nodig om opnieuw een leven op te bouwen. Want zij maken het ook zomaar mee. Ze hebben ook geen keus hierin, maar ze zullen opnieuw hier een leven moeten opbouwen. Het gezin van Albert krijgt hulp van de kerk van mijn vriend Ashot. Maar er zijn nog tienduizenden vluchtelingen die hulp nodig hebben. EO Meterdaad en haar partners zorgen voor een onderdak, voorzien in de eerste levensbehoeften en bieden traumazorg. Ben ik ook zo achterin te verstaan? Komt het geluid of... Oh, hij staat bij mij uit, sorry. Dat heeft Gatjik gedaan. Hij kwam stiekem hem uitzetten. Ik zag het wel. Nee, wat een voorrecht om hier te mogen zijn. Wij gaan zo het woord van God met jullie delen. Dit filmpje, ik heb de beelden gebruikt van EO Meterdaad. We gaan niet meer collecteren voor Meterdaad, dat project is afgelopen. Maar ik wilde jullie laten zien wie Ashot is en wat we daar doen. Met Stichting Calling Voice. En misschien als de presentatie op mag, laat ik 4 dia's zien. Dat is even heel kort hoor, dat je een beeld krijgt van hoe ik Ashot heb leren kennen. Mag de beamer aan? Ja, de volgende dia. Dit is waar Armenië ligt, hebben jullie al gezien. Wat nu relevant is, omdat de winter eraan komt, is stookhout. Het is ontzettend koud in vele containerwoningen in Armenië. Dus een van de dingen die de kerk van Ashot doet, is de allerarmste voorzien van warmte. Op de volgende dia zie je een huis wat ooit gekocht is voor opvang, voor kinderen en ouderen die eenzaam zijn en geen plek hebben om warme maaltijd te eten. Het is helemaal opgeknapt en rechts onderin zie je al de kinderen daar in een gaarkeuken hun voedsel krijgen. En de laatste dia wil ik laten zien, zijn de voedselpakkettenprojecten die we vooral aan gezinnen zonder vader, zonder werkende mannen beschikbaar stellen. En de allerlaatste dia is om te laten zien hoe mooi Armenië is. Ja. En ik vind het echt een voorrecht om kort even met jullie dit gedeeld te hebben. En zometeen gaan we luisteren naar Ashot. Ik ga hem vertalen. Dus ik bepaal gewoon wat ik zeg. Nee, flauw. Ik ga hem gewoon vertalen. Het bijzondere is, ik heb Ashot leren kennen al langer dan 10, 12 jaar. Tijdens de aardbeving in Armenië was hij een tiener. En toen het gebouw waar zijn moeder werkte ingestort was, toen heeft Ashot gebeden: Heere God, als u bestaat, laat mijn moeder dit overleven, dan zal ik mijn hele leven u dienen. Nou, ik weet, zitten hier tieners in de zaal? Of zijn die allemaal een paar? Maar hij was zo serieus en zo geraakt erover. En toen zijn moeder het heeft overleefd, heeft hij zijn leven aan God toegewijd. En heeft hij zijn hele gezin tot geloof gebracht, zijn hele familie. En hij is nu de voorganger van 16 kerken in Armenië. 1 in Georgië, 2 in Rusland. Duizenden mensen die hij leidt, maar hij is echt een gentle giant. Hij is zo zachtmoedig en zo nederig van hart, dat ik mijn naam aan hem heb verbonden en dacht, we willen met jullie de strijd aangaan om de duisternis te bestrijden door het goede te doen. En ook tijdens de oorlog, als ik zag hoe ze naast onze jongen stonden, hoe zijn zoon meerdere keren de grens en de posten heeft bewaakt en echt als vrijwilliger heen ging. Niet van, we houden ons afstandelijk van de politiek. Nee, we doen mee met het land, we leiden mee, we strijden mee. Nou, daarom is het een eer om hem hier te hebben. Ashot, Hamed Siriach Fajr. Mag ik een warm applaus voor hem? Yes. Halleluja. Halleluja. Goedemorgen. Hoe gaat het?
Halleluja, ist in Spessek. Das ist einfach andersrum vertaald. Շնորհակալ եմ Հովի Ֆրանկին այս ընդուներության համար։ Dank u wel, Pastor Frank, voor de gastvrijheid. Իմ համար պատիվ է լինել ձեր մեջ։ Het is een eer om bij jullie te zijn. Եկել եմ սովորելու ձեզանից, Ik ben gekomen om te leren van jullie. ձեր մշակույթից, ձեր տեսակից, Van ձեր jullie cultuur, van jullie երկրպագությունից, soort, van jullie geschiedenis. որը իրականում մեզ տալու բան ունի։ Omdat jullie iets te bieden hebben aan ons. Ու շատ ուրախ եմ, որ երկնքում այդ բազմազանության մեջ ավելի կվայելենք։ En ik ben blij dat we in de hemel de veelkleurigheid van alle christenen gaan genieten. Ուզում եմ նաև շնորհակալություն հայտնեմ ձեզ, ձեր երկրին, այն բոլոր աջակցությունների համար, որ Ik արել wil եք jullie danken Հայաստանում։ en aan jullie land danken voor al het werk en het goede wat jullie in Armenië gedaan hebben, ook financieel. Ճիշտն ասած, այս փոքր ֆիլմը դիտելով նորից գնաց են ցավալի դժվար Toen ik հիշողությունների zelf մեջ, deze beelden zag, trok me weer even terug naar die pijnlijke herinneringen, momenten. որոնք վերաբրել ենք ու իրականում շատ dժվար էր մեր ժողովրդի Wat we համար։ vaak nog steeds herleven, herbeleven. Het is nog steeds moeilijk voor ons volk. Բայց Փառք Աստծո, Աստված մխի տարող Maar Աստված dank է։ God dat Hij ons bemoedigt. Աստված բարձրացնող Աստված է։ Heere God, richt ons op. Քանի անգամ էլ գնենք, Տերը միևնույն է մեզ Hoe vaak կագնեցնելու we է։ ook vallen, de Heer richt ons op. Ու Փառք Աստծո այսօրվա օրվա համար, որում կա մեր երկիրը ու բարձրանում Ik է dank մեր God dat Տիրոջ vandaag de անունով։ dag wij nog steeds bestaan als land en dat God ons verhoogt. Ու հավատում ենք նաև ձեր աղոթներով շատ ավելի առաջ ենք En we գնալու։ geloven dat mede door gebeden van jullie, heiligen, dat wij nog veel Heer, verder orhni komen. բոլորիդ. Prijs God voor jullie Այն allemaal. հրաշալի երկրպագությունը, որը վայելում ենք, We hebben genoten van heerlijke հենց worship, լինելով Աստծո ներկայության մեջ, om te komen in de tegenwoordigheid van God. միշտ ես նման պահերին մտածում եմ, Երանի չվերջանա։ Ik denk altijd op dat soort momenten, ik wou dat het nooit eindigde. Բայց գիտենք, որ ամեն բան վերջանալու է մի նոր սկզբի Maar համար։ we weten dat iets eindigt voor iets nieuws om te beginnen. Հետո նորից մենք շարունակում ենք երկրպագել, ապրել, En dan gaan we փառավորել door Տիրոջը։ met bidden, aanbidden en de Heer prijzen. Այն պատկամը, որը խոսելու եմ ձեր հետ, Het woord dat ik voorbereid heb voor հենց jullie ապրելն է Աստծո ներկայության gaat մեջ, over het leven in de tegenwoordigheid որը van մենք God. բոլորս երկրպագության ժամանակ անում ենք։ Dat we tijdens de aanbidding allemaal doen. Երբ որ սկզբից ներս մտա եկեղեցի, Toen ik de kerk binnenkwam vanochtend հետո Հովի Ֆրանկը առաջարկեց աղոթքի սենյակ գնանք, en Frank nodigde uit ons om naar het bidstond te gaan. աղոթողներին միանալով առաջի բանը որ զգացեն hոգին էր, որ կար էս En toen ik daar binnenkwam, mensen waren al aan het bidden en ik merkte meteen dat Gods geest aanwezig is Ու hier. իրականության մեջ դա ամենակարևոր բանն En է։ dat is dat is eigenlijk het allerbelangrijkste van wat er hier is. Ապրել Սուրբ Հոգու հետ, Dat we leven in Gods ապրել geest, հոգով met Gods geest. ու այս երկրի վրա պատմություն կերտել։ En hier op deze aarde om geschiedenis te schrijven. Շատ հաճախ ես հետևյալ կերպ եմ ասում. Heel vaak formuleer ik het als volgt. Հաղորդակցվելով երկնքի հետ, Gemeenschap hebben met de hemel. մենք այնտեղից բերում ենք ներգաղություն, Nemen we de aanwezigheid mee. որ այս երկրի վրա մի նոր պատմություն է կերտում։ Dat hier op aarde geschiedenis schrijft. Առանց դրա մենք չենք կարող փոխել մեր իրականությունը։ Zonder dat, zonder de ontmoetingen met de hemel, kunnen we niet onze realiteit Միմիայն veranderen. իրական հաղորդակցություն ունենալով է, որ մենք կարող ենք փոխել այս Alleen իրականությունը։ in echte gemeenschap kunnen wij de realiteit veranderen. Ուզում եմ մի օրինակ բերեմ եկեղեցու պատմությունից։ Ik wil een voorbeeld geven uit de geschiedenis van de kerk. 1821 թվականին In 1828, Ադամս քաղաքում in de stad Adams, Չարլզ Ֆինեն, of Չարլզ Ֆինե, Charles Finn, հանդիպում ունեցավ Տիրոջ հետ։ had een ontmoeting met God. Ու այդ հանդիպումը փոխեց իր կյանքը։ En de ontmoeting veranderde zijn Ու leven. ինքը իր ժամանակի մեջ մեծ արթնություն բերեց իր En hij երկրում։ bracht grote opwekking in zijn tijd. Գիտեք, այս օրինակների մեջ մենք տեսնում ենք կարևոր մի բան։ In dit soort voorbeelden zien we iets heel belangrijks. Աստծո ներկայության մեջ ապրելը ոչ միայն աստվածաշնչյան հերոսներին էր վերաբերվում, Leven in Gods tegenwoordigheid geldt niet alleen maar voor de figuren uit de Bijbel, այլ նաև վերաբերվում է մեզ։ maar het geldt ook voor jou en voor mij. Ու յուրաքանչյուր hանդիպում Հիսուսի հետ, En elke ontmoeting met de Heer ինչպես Jezus, մենք տեսնում ենք Սուրբ Գրքից, zoals we zien in de heilige boek, Bijbel, մարդուն վերափոխում է։ het verandert de mens. Գերգեսացի տիվահարը, Գերգեսացի տիվահարը,
գերեզմանների մեջ կապ։ Oh ja, de bezetenen bij de graven, bij de, de graven, toch? Ja. Երբ որ Հիսուսի հետ հանդիպում ունեցավ, Toen die bezeten man ontmoeting had met ընդամենը Jezus, մեկ հանդիպում ազատագրեց իրեն։ in één ontmoeting werd hij bevrijd. Եւ իրան դարձրեց դիվահարից քարոզիչ։ En hij veranderde van een bezetene door boze geesten naar een verkondiger. Մի պարզ կառնարած Դավիթ անունով, En een simpele herder genaamd David, ով ապրում էր Աստծո ներկայության մեջ։ die leefde in de tegenwoordigheid van God. Իրան իր ընտանիքի ամենաանտեսվածը լինելուց Hij դարձրեց was մեծ het թագավոր։ kleinste binnen zijn familie, de jongste ook, maar hij werd grote koning. Մի ազնվորությունով հալածում էր Քրիստոսի եկեղեցին։ Een man die de kerk van Christus vervolgde. Ունենալով հանդիպում Հիսուսի հետ Had եւ een ապրելով նրա ontmoeting met ներկայության մեջ, Jezus en kwam in zijn tegenwoordigheid. իրան դարձրեց մեծ En առաքյալ։ hij veranderde naar een groot apostel. Ունենալ հանդիպում դրանից սկսվում է ապրելը Een ներկայության մեջ։ ontmoeting hebben met Jezus, dat is waar het begint om te leven in Gods tegenwoordigheid. Մենք երբ որ ունենում ենք աղոթքի միջոցով հանդիպում Հիսուսի հետ, Als wij door gebed een ontmoeting hebben met die մենք Jezus շարունակում ենք փնտրել իր en we ներկայությունը, blijven zoeken zijn aanwezigheid. որը եւ փոխում է մեր կյանքը մեզ դարձնելով այն ինչի համար Տերը մեզ En dat կյանք է տվել։ verandert ons leven, het verandert naar het beeld zoals God het bedoeld heeft. Ելից գրքի 3-րդ գլխի 2-ից 4 համարների In մեջ het boek Exodus, hoofdstuk 3, մենք տեսնում ենք Մովսեսին, ով հանդիպում ունեցավ zien Տիրոջ we հետ։ hoe Mozes een ontmoeting had met God. Շատ անգամ մարդիկ իրանք մտածում են, իրանք ապրելու են իրանք կյանքով, Veel mensen denken, ik leef gewoon mijn leven, բայց Աստված ամեն մեկիս համար ծրագիր ու նպատակ ունի։ maar God heeft een plan voor een ieder van ons. Պատահական չէ, որ դու Աստծո որդի ես։ Het is niet toevallig dat je een kind van God bent. Պատահական չէ, որ դու այս եկեղեցու մեջ ես։ Het is niet toevallig dat je hier in deze Աստված kerk քո հետ bent. ծրագիր ունի։ De Heere God heeft een plan met je Գիտեք, leven. շատ տարիներ առաջ ես մի բան հասկացա։ Jaren geleden kwam ik tot ontdekking. Երբ որ ես աղոթում եմ ու Աստծո ներկայությունը գալիս է իմ Als ik կյանքի in մեջ, gebed ben en Gods tegenwoordigheid komt in mijn չի leven, գալիս ուղղակի ինձ հիշեցնելու համար, որ ինքը sիրում է ինձ։ dat is niet alleen dat zijn aanwezigheid in mijn leven is om mij te herinneren dat hij van me houdt. Որովհետև դա արդեն գրված է իր խոսքի Want մեջ։ dat staat al opgetekend in zijn boek. Գալիս է ինձ ձևավորելու են մեծ գործի համար, որի համար Տերը Maar կանչել zijn է։ aanwezigheid komt ook om mij te vormen voor het werk die waarvoor hij Այն mij geroepen heeft. ներկայությունը, որը մենք վերաբրում ենք եկեղեցու մեջ, Die tegenwoordigheid van God die we beleven hier in de այդ kerk. ներկայության նպատակը մեկն է։ Het doel van die Ամեն մեկից tegenwoordigheid պատրաստի եւ արձակի այն գործի is մեջ, dat որի God համար ons Տերը կանչել է։ voorbereidt waarvoor hij ons bedoeld heeft. Շատ հաճախ ես այս օրինակն եմ բերում։ Heel vaak neem ik deze voorbeeld. Այն մասնագիտությունն ու տաղանդը, որ տվել է Տերը, De talenten en de beroep die je hebt, տվել է որբեսի մեր համար միջոց լինի երկրի վրա ապրելու։ heeft hij je gegeven als een middel om hier op aarde te leven. Բայց Աստծո նպատակն է մեր ամեն մեկին նետի պես արձակել այս երկրի վրա։ Maar het plan van God is om aan ieder van ons als een pijl af te schieten hier op Իր aarde. փառքը ցույց տալու Om zijn համար, glorie te laten zien. հայտարարելու եւ արձակելու համար, Om te strijden en te Voor Jezus proclameren neem je dat hij God's koning is. Dat hij ware God is. որ Աստծո համար ամեն բան հնարավոր է, Dat voor God alle dingen mogelijk zijn. որ Աստված կարող է ընկածին բարձրացնել Dat hij bij macht is om degene die Iemand die gevallen is op beschkel. te richten. De zieken te genezen. եւ այսօր էլ Հիսուսի այրունը ունի զորություն En ook փրկելու համար։ vandaag heeft het bloed van Jezus kracht om te redden. Սա է պատճառը, որ մենք ապրելու ենք նրա En ներկայության dat մեջ։ is de reden en het doel waarom we in zijn tegenwoordigheid willen leven. Ես շատ ուրախ եմ ձեր համար, որովհետև դուք ուղղակի դասական եկեղեցի չեք։ En ik ben heel blij voor jullie dat jullie niet zomaar gewoon een kerk zijn. Ես չգիտեմ ձեր պատկերացումը, ձեր մշակույթը, բայց սահմաններից դուրս գալը միշտ կարևոր է։ Ik weet niet, ik ken de Nederlandse cultuur nog niet zo heel goed, maar het is altijd goed om buiten je grenzen te kijken. Սահմանների մեջ մնալը մեզ կաշկանդում եւ կամում է մի տեղում։ Het is altijd belangrijk om om je tent binnenwijder te zetten, Բայց buiten երբ որ դու je կարողանում ես grenzen te komen. աղոթքի ժամանակ սահմաններից դուրս գալ, En tijdens het gebed lukt het ons Ուղղակի om անիանալ buiten նրա onze grenzen te ներկայության մեջ. komen en om in zijn tegenwoordigheid te սա komen. ավելի ավելի կերդում ու պատրաստում է մեզ։ En dat verandert ons. Ելից գրքի մեջ Het boek Exodus. Մովսեսը ունեցավ հանդիպում Տիրոջ հետ։ Had Mozes een ontmoeting met God. Ուզում ես դու կարտա, ես էլ չկարտամ։ Ելից 3-րդ գլուխ 2-ից 4-րդ խոսք։ Exodus 3, vers 2 tot en met 4. Daar verscheen de engel van de Heer aan Mozes in een vuur dat in een doornstruik opvlamde. Mozes zag dat de struik in brand stond en toch niet door het vuur werd verteerd. Hoe kan het dat die struik niet verbrandt, dacht hij. Ik ga dat wonderlijk verschijnsel van dichtbij bekijken. Maar toen de Heer zag dat Mozes dat ging doen, riep hij hem vanuit de struik. Mozes, Mozes, ik luister,
antwoordde Mozes. Մովսեսը երբ որ տեսավ այրվող մորենին, Toen Mozes de brandende braamstruik zag, իրան հետաքրքիր էր գնալ ու տեսնել ինչ է կատարվում։ was hij nieuwsgierig. Hij wilde zien wat het was. Երբ որ գալիս է Աստծո ներկայությունը մեր կյանքի մեջ, Als de tegenwoordigheid van God in ons մենք leven ավելի komt, ենք փապագելու այդ ներկայությանը։ zullen we meer verlangen naar Gods Մենք ավելի tegenwoordigheid. ենք մոդենալու Աստծո կամքը տեսնելու Zullen համար։ we dichter bij zijn wil en wens Բայց komen. երբ մենք մեր տեսակով բավարարվում ենք, Maar als wij tevreden zijn, genoegen nemen met wat we ուծե hebben, Մովսեսը եթե բավարարվեր, als Mozes genoeg had van wat hij had, ուղղակի գար իր կնոջը եւ աներոջը ասեր. zou hij misschien na het gezien te hebben die braamstruik naar huis zijn gegaan, naar zijn vrouw, zijn schoonvader, Գիտես, ես երբեք չեմ տեսա այրվող մորենին։ en zou gezegd hebben, ik heb nog nooit een brandende braamstruik Բայց gezien. այսօր տեսա ինքան հետաքրքիր Maar է, vandaag չէր zag ik այրվող։ het branden, het was zo interessant. Լվաղն էլ գնամ, տեսնեմ։ Ik ga նույնը morgens կա, ook թե kijken, չէ։ misschien brandt hij nog Բայց ոչ steeds. ինքը գնաց ավելին տեսնելու Maar համար։ nee, hij ging dichterbij om meer te zien. Եկեղեցու մեջ ու Աստծո ներկայության մեջ In de tegenwoordigheid van մենք God en in ունենք de կարիք kerk ավելի մոդենալու նրան։ moeten we meer en meer verlangen om dichter bij hem te komen. Ավելի մեր սրտերը խանդավառ դարձնելու նրա ներկայությունը Dat ons փնտրելու hart համար։ meer mag zoeken naar zijn tegenwoordigheid. Նրան մոդենալու, նրանից պատկամ ունենալու համար։ Dichter bij God komen om van hem te ontvangen. Ու Մովսեսը այդ պատճառով մոտեցավ այրվող En մորենին։ daarom ging Mozes dichterbij kijken. En misschien was het een Nederlander, gewoon een Ու Աստված ramptoerist. տեսավ իր փնդրդունքն ու En God zag zijn հետաքրքրասիրությունը։ zoektocht. Als we hem kijken, Hollanda het zeggen, Hollandse keer met Motikanaal Nael. Կրագին են։ Ja, ja, ja. Dat is het Nederlanders. Als ze iets zien gebeuren, denken ze, hey, even kijken wat het is. Dus aan de kijkers vielen ze zo. Ja. Մովսեսը գնաց տեսնելու Maar համար։ Mozes ging dichterbij om te zien. Ու Աստված տեսավ, որ Մովսեսին ինչ որ բան հետաքրքրում է։ En God zag dat Mozes getrokken werd en Մենք geïnteresseerd կարող է was. լինենք եկեղեցում, բայց մեր հետաքրքրությունը դեպի Տերը չլինի։ We kunnen soms in de kerk zijn, maar niet verlangen naar het werk, Մենք naar լսենք God. Տիրոջ խոսքը, We kunnen zitten en վայելենք luisteren. լավ We երկրպագությունը, kunnen genieten van de worship. կարիք ունենք աղոթենք մեր կարիքների Als we համար։ nood hebben, bidden voor onze nood. Բայց Տերը մեր ամեն մեկի համար հետևյալն է ուզում։ Maar God wil het volgende voor Տեսնելով ons. իր ներկայությունը, Dat we zijn tegenwoordigheid Ավելի zien modenank, en ավելի dichter ունենալու bij hem համար. willen komen om meer te ontvangen. ավելին փնտրենք իրան մեր կյանքերի մեջ։ Meer hem zoeken in ons leven. Ու սա մեր ամեն մեկին կպատրաստի ապագայի համար։ Want dit gaat ons voorbereiden voor wat komen gaat. Ամեն մեկից կտանի մեզ այն կոչման մեջ, որի համար Տերը մեզ Het zal կանչել ons է։ leiden naar de roeping waarvoor God ons Ինչպես geroepen heeft. Մովսեսի կյանքի մեջ մենք տեսնում ենք։ Zoals in het leven van Mozes we zien. Ուզում եմ իմ կյանքից պատմել մի Ik պատմություն։ wil iets delen uit mijn leven. Երբ որ նոր էի ապաշխարել, Toen ik net tot geloof kwam, շատ անգամ լսում էի տարբեր ձևերով Հիսուսի հետ ik հանդիպան hoorde մասին։ van meerdere mensen over ontmoeting met Jezus. Ուրախ էի, որ փրկվել էի։ Ik was blij dat ik gered was. Երկրաշարժի դժվար տարիներից հետո։ Het waren de jaren net na de grote aardbeving. Այն քաղաքը, որի նկարները դուք տեսաք, ես հենց այդ Die քաղաքից եմ։ stad waarvan je de beelden zag, daar kom ik Ուծեք vandaan. որ եղբայրը արդեն ասել էր, Ik heb het net չգիտեմ։ kort iets over gezegd. Ու այդ դժվար տարիների մեջ ես En ապաշխարեցի։ in die moeilijke jaren kwam ik tot geloof. Գնացի եկեղեցի։ Ik ging naar de kerk. Հրաշալի էր ամեն Het բան։ was mooi allemaal. Արթնության Het ժամանակահատված was էր։ een tijd waarin opwekking was. Բայց իմ համար ինչ որ բան չէր բավարարում։ Maar voor mij persoonlijk, ik miste Ես iets. շարունակում էի փնտրել նրան։ Ik bleef zoeken naar Ես meer ասում van եի hem. Հիսուս, ես հadouk հանդիպում եմ ուզում քո Ik հետ։ zei, Heer Jezus, ik wil een ontmoeting met u. Ու հիշում եմ մի ազնվորություն, երբ որ հյուր էր եկել En եկեղեցու։ er was een keertje een gast in onze kerk. Ինքը Ուկրաինայից էր։ Hij kwam uit Oekraïne. Ինքը հրաշալի ծառայություններ անցկացրեց։ Hij had een geweldige bedieningstijd gehad. Ես իր հետ հadouk հանդիպում խնդրեցի։ En ik heb gevraagd, mag ik u ontmoeten? Ինքը այդ ժամանակը տրամադրեց։ En hij nam tijd voor mij. Մենք նստած զրուցում էինք։ We zaten te praten. Ես ասում եմ ես Հիսուսի հետ հանդիպում եմ ուզում։ En ik zei tegen die man, ik wil een ontmoeting met Jezus. Ընդամենը 17-18 տարեկան Ik տղա was էի։ 17, 18 jaar. Ես Հիսուսի հետ իրական հանդիպում եմ ուզում։ Ik verlangde naar een echt ontmoeting met Հիշում եմ Jezus. ինքը նայեց ինձ ու մեղմ ժպտաց։ Hij keek naar mij en hij lachte. Ասաց այդ հանդիպումը տեղի է ունենալու։ Hij zei, die ontmoeting gaat komen. Աստված տեսնում է քո սրտի Want God ziet խապակը։ je hart, hij ziet je Գիտեք իմ verlangen. սպասումը ավելին էր։ Mijn verwachting was Ես meer. մտածում եմ ինքը կմաշկարյանա։ Ik dacht, misschien gaat deze man Ինքը կասի profiteren. ինչպես է այդ ամենը տեղի Misschien ունենալու։ gaat hij mij vertellen hoe ik het moet Ինքը doen. ուղղակի այդ մի քանի նախադասություն ասեց։ Maar hij zei gewoon die paar Edo zinnen. agotets im Die hamar. tijd gaat komen en hij heeft voor me Ես ինչ gebeden. որ ձևով հիասթափված Ik էի։ was een beetje teleurgesteld. Ասում էի Տեր Աստված, ես ավելին էի Ik zei, սպասում։ Heere God, ik had meer verwacht. Բայց դա ինչ չկանգնեցրեց, ես շարունակեցի Maar փնտրել նրան։ dat stopte mij niet. Ik bleef maar zoeken. Գիտեք, որոշակի ժամանակ անց Er kwam een tijdje later. ես աղոթքի ներկայության մեջ Ik was in een tijd van ես gebed. սկսեցի տեսնել մի բան,
En ik begon een beeld te Իմ zien. եւ Հիսուսի միջև հարաբերություն է ստեղծվել։ En ik begon te ontdekken dat er een relatie was ontstaan tussen Կարծես mij en մենք de Heer արդեն Jezus. հանդիպում ունեցել ենք։ Alsof wij elkaar hadden ontmoet. Ինքը ոչ թե ուղագի Հիսուսն է, այլ ինքը իմ Հիսուսն Hij է։ was niet gewoon de Jezus, maar hij was mijn Jezus. Ինքը ոչ թե Աստված է, որ փրկել է բոլորին, այլ ինքը ինձ է փրկել։ Het was niet meer gewoon God die iedereen had gered. Nee, hij heeft mij gered. Ինքը իմ հայրն է։ Hij is mijn Ու vader. այդ հարաբերությունը այդ ներգաղության մեջ ապրելով, En in die ontmoeting, die tegenwoordigheid ես van սկսեցի God, աղոթքի միջոցով զարգացնել։ begon ik het te ontwikkelen. Ու gidեք դրանից հետո շատ ու շատ հանդիպումներ եմ ունեցել։ En daarna kwam een tijd dat ik Irakan meerdere ontmoetingen met hagordaktjoen. hem had gehad. Նրանից պատկամ ունենալ, Dat ik woord van hem kreeg. նրա ձայնը լսել։ Zijn stem begon te Բայց gidեք horen. այդ ամենի պատճառը մեկն էր։ Maar de reden daarvan was Ես één. Աստծո շնորհքով փորձեցի ավելին ունենալ։ Ik probeerde steeds meer te Ու vinden. այդ ճանապարհը ինձ տարավ ծառայության մեջ։ En die weg van meer van Jezus zoeken bracht me in de bediening. Աստված ամեն մեկիդ կանչել է իրեն ծառայելու Want համար։ God heeft ons geroepen om hem te dienen. Այո, գուցե բիզնեսի ոլորտով, Ja, misschien ben je een goede գուցե zakenman. մեկ ուրիշ ոլորտի Of op մեջ, een ander terrein ben je բայց goed in wat միևնույն je է մենք doet. Աստծո ծառաներ ենք։ Maar we zijn dienaren van Ու God. որքան մենք ապրենք իր իրական ներկայությունը, En hoe lang we leven in zijn tegenwoordigheid, այնքան մեր կյանքերի մեջ մեր կոչման մտնելը իրական կդառնա։ steeds meer en meer zal in ons leven de tegenwoordigheid van God Ու echt մենք worden. կկարողանանք արդացոլել իրեն։ En we kunnen hem ontmoeten. Ու այդ իրական հաղորդակցությունը, En die echte ontmoeting, որ աղոթքի միջոցով կկառուցվի մեր եւ Սուրբ Հոգու միջև, dat in gebed tussen ons en Gods geest մեր ontstaat, առաջնորդ ճանապարհներ կբացի։ zal nieuwe deuren openen. Մի բան, որ աղոթքի մեջ ես տեսա, Eén iets wat ik in een gebed շատ zag, անգամ մենք աղոթում ենք Աստծուն, vaak bidden we, մենք փնտրում ենք Աստծուն, zoeken we hem, մենք խնդրանքներ ունենք Աստծո we hebben առաջ։ vele wensen en vragen aan Աստված hem. ինքը լսում է այդ En աղոթները, God luistert naar onze բայց gebeden. շատ անգամ եկեք խոստովանվենք, որ ամեն ինչ չէ, որ մեր ուզածի պես է։ Maar laten we eerlijk zijn, hij hoort onze gebeden, maar het gebeurt niet, lang niet altijd dat hij ook verhoort en ons geeft wat we Ու անգամ vragen. ունենք աղոթներ, որոնք ուծե դեռ չեն պատասխանվել։ En er zijn vele gebeden die we hebben die nog Ես niet beantwoord հասկացա մի zijn. բան, En ik begreep één ding, որբեսի կա իմ աղոթքի պատասխանը, dat om het antwoord op mijn gebed te krijgen, որբեսի ես ավելի ունենամ օրհնություն։ om meer zegen van God te ontvangen, Ես չեմ կարող են հոգևոր մագարտակի վրա որտեղ որ կամ kan ik niet blijven hangen op de geestelijke niveau waarin ik ben. հենց այդ մագարտակում վերցնեմ իմ օրհնությունը։ Dat ik binnen dat waar ik ben, geestelijk, kan ik het misschien nog niet Ես գնալու ontvangen. եմ թեբեն հոգևոր հասունություն, Ik wil groeien geestelijk, որտեղ Տերը ուզում է այս ժամանակի մեջ լինեմ, zodat ik, waar God mij wil hebben op dat moment. որովհետև իմ աղոթքի պատասխանը ոչ թե այնտեղ է, որտեղ ես կամ, Want misschien is het antwoord van mijn gebed niet voor de plaats waar ik nu ben. այլ իմ աղոթքի պատասխանը այնտեղ է, որտեղ Աստված ուզում է որ Maar լինեմ։ het antwoord van mijn gebed is op de plaats waar ik nog niet ben, maar waar God me wil Իսկ hebben. որբեսի լինեմ այնտեղ, որտեղ Աստված է ուզում, En om op die plek te komen waar God mij wil hebben, կարևոր է իր ներկայության մեջ is het ապրելը, belangrijk dat ik leef in zijn իր այդ իրական tegenwoordigheid. հաղորդակցությունը, Met hem een ontmoeting te իր hebben. այդ մտերմությունը, Met hem vriendschap որ te ինձ hebben. կառաջնորդի այդ Dat mij մագարտակի zal մեջ։ leiden in dat geestelijk niveau. Ու մենք տեսնում ենք Աստված արձակեց Մովսեսին, En wij zien dat Heere God Mozes zendt. արձակեց մեծ գործի համար։ Zendt voor grote werk. Ու հետաշքից ձևով Մովսեսը ինքը որպես առաջնորդ կանգնավ Իսրայել ժողովրդի փրկության համար։ En Mozes werd als leider, de leider om het volk van God te bevrijden. Շատ անգամ ես իրականում հասկանում եմ, որ մենք ամեն մեկս չենք, որ կանչված ենք լինելու Մովսեսի պես Velen van առաջնորդ, ons zijn niet per se geroepen om net als Mozes zo'n groot leider te zijn. բայց մենք ամեն մեկս կանչված ենք մեծ գործի մեջ մեր դերը ունենալու Maar we համար։ zijn allemaal geroepen om onze rol te vervullen in het grote werk van Ու God. այս ամենը տեղի կունենա, En dit alles zal geschieden երբ որ մենք ապրում ենք իր als wij ներկայության մեջ։ leven in Gods Այս tegenwoordigheid. ամենը տեղի կունենա, Het zal geschieden երբ որ մենք Մովսեսի պես կսովորենք, als we leren net als Mozes բարձրանալ լեռը եւ մնալ իր om ներկայության de մեջ։ berg op te gaan en te blijven in zijn tegenwoordigheid. Այս ամենը տեղի կունենա, Dit alles zal geschieden երբ որ մենք սովորենք ոչ թե իր ներկայության մեջ մտնելու դուրս գալ, als wij leren om niet alleen maar zijn tegenwoordigheid binnen te gaan en snel weer naar այլ buiten te մեր gaan. ամեն մեր րոպեն պահել իր Maar ներկայության dat we մեջ։ elk minuut van ons leven in zijn tegenwoordigheid willen Գիտեք, սա doorbrengen. իրականում շատ դժվար բան է, Dit is iets heel moeilijks in het echt. բայց սա հնարավոր է աղոթքի կյանքի Maar het is միջոցով։ mogelijk in een gebedsleven. Եթե մեկի համար հնարավոր է եղել, Als het voor iemand mogelijk was ով վերաբրել է Աստծո ներկայությունը ու պատկամ է բերել,
om Gods tegenwoordigheid te beleven en een woord uit te vangen en te delen, Մենք նույնպես կարող ենք ամեն ժամանակ վերաբերել այդ dan ներկայությունը։ kunnen wij dat ook in die tegenwoordigheid leven. Միաժամանակ պատկան բերել են ծառայության ու այն գործի մեջ, որը Տերը վստահել En է van մեզ։ daaruit een woord te ontvangen om te delen in het werk die God ons heeft Մի բան, որը toevertrouwd. ես սկսեցի տեսնել հատկապես Հայաստանի եկեղեցում։ Eén iets wat ik begon te merken in onze kerk in Armenië. Գուցե ձեր մոտ այդ ամենը մի քիչ ուրիշ է։ Misschien is het hier in Nederland anders. Գիտեք, մարդիկ միշտ ունեն պատճառ նրա ներկայության մեջ չլինելու։ Mensen hebben altijd redenen om niet in Gods tegenwoordigheid te zijn. Մարդիկ շատ զբաղված են, Mensen zijn te druk, աշխատանք ունեն, hebben werk, ընտանիք ունեն։ hebben gezinnen. Իրանք mիշտ ունեն պատճառ չաղոթելու։ Altijd redenen om niet te bidden. Միշտ ունեն պատճառ քիչ աղոթելու։ Altijd redenen om weinig te bidden. Միշտ ունեն պատճառ նրա ներկայության մեջ քիչ գտնվելու։ Altijd redenen om kort in zijn tegenwoordigheid te zijn. Բայց գիտեք, Աստված իրականում ուզում է մեզ տեսնել իր Maar de ներկայության Heere մեջ։ God verlangt ernaar om ons te ontmoeten. Աստված կանչել է մեր ամեն մեկին իր ներկայության մեջ Hij heeft ապրելու ons համար։ allemaal geroepen om te leven in zijn tegenwoordigheid. Ու շատ անգամ ես մարդկանց կոչ եմ անում։ En heel vaak roep ik op de mensen in de kerk. Պատճառները մեզ կհեռացնեն Աստծուց։ Deze redenen zullen ons van God Թե ինչու verwijderen. համար նրա ներկայության մեջ։ Ինչու համար նրա ներկայության մեջ։ De redenen kunnen ons verwijderen, maar waarom in zijn tegenwoordigheid te Ու zijn? չմոտեցար այրվող մորենուն։ Waarom ben je niet dichter bij de brandende braamstruik Դու կարող gegaan? ես շատ պատճառներ բերել, Je kan veel redenen hebben, բայց այդ պատճառները չեն արտարացնում maar մեզ։ deze redenen zijn geen excuses en zullen ons niet Որովհետև Աստծո excuseren. ներկայությունը գալիս է Want de tegenwoordigheid van մեզ God ավելի komt մեծ ներկայության համար պատրաստելու համար։ om ons voor te bereiden op een nog Հաջորդ grotere անգամ ontmoeting նորից met ինքը Hem. գալիս է En als Gods tegenwoordigheid ավելի komt, մեծի համար is պատրաստելու om ons համար։ voor te bereiden op voor nog meer Ու wat komen gaat. պատճառները, որը մենք բերում ենք, թե ինչու համար չկարողացանք։ En de redenen waarom redenen die we Ինչու hebben, waarom we համար dat niet չմոտեցանք։ kunnen, waarom we niet dichter bij God komen, Մեզ ուղղակի կզրկի մեր օրհնությունից։ zal ons ervan weerhouden om onze zegeningen te ontvangen. Տարիներ առաջ մի փորձառություն, որ ունեցա, Jaren geleden had ik een beproeving. հոգուս մեզ զգացի, որ աղոթելու եմ։ Ik voelde in mijn geest dat ik moest bidden. Միշտ չէ, որ զգում եմ, որ աղոթելու En եմ, het is niet altijd dat ik het zo բայց voel, աղոթում եմ կանոնավոր ձևով։ maar dat ik bid geordend. Բայց այդ անգամ զգացի, որ աղոթելու եմ։ Maar nu weet ik moet gaan bidden. Առանձնացա իմ ներքին Ik սենյակս։ verwijderde mij in mijn binnenkamer. Սենյակ մտնելու պես Zodra ik binnenkwam in mijn kamer, անմիջապես Աստծո զորությունը եկավ իմ zodra վրա։ ik binnenkwam in mijn Ես kamer, սկսեցի voelde ik վայելել ու meteen աղոթել։ Gods aanwezigheid en ik begon Հաղորդակցվեց te Սուրբ bidden. Հոգու հետ։ Gods geest was Ու daar. գիտեք, հետո իմ համար հարց էր։ En toen was het een vraag. Ասացի Տեր, ամեն անգամ փառաբանում ենք, աղոթում ենք, մինչև քո ներկայությունը կգա։ Heel vaak is het in de kerk dat we blijven bidden en aanbidden totdat uw tegenwoordigheid Բայց այս komt. անգամ ուղղակի դու քո ներկայությունը հեղեցիր առանց Maar որևէ nu was բանի։ het direct, meteen was uw tegenwoordigheid daar. Սուրբ Հոգու պատասխանը ինձ Hoe kan ցնցող dat? էր, En ik kreeg een antwoord որի van մեջ Gods geest. մտածելակերպ փոխեց։ Dat veranderde mijn denken. Պատասխանը հետևյալն էր. Het antwoord was als volgt. Ես սպասում եմ քեզ քո աղոթքի մեջ։ Ik wacht op jou in jouw Ոչ թե gebed. դու ես որ գալիս ես, որբեսի կանչես ինձ ու ես կամ։ Het is niet dat jij komt om mij te Al je roepen spasum zodat hem ik hier toe kom. kagotes. Maar ik ben aan het Hier wachten toe wanneer kaknes jij in imaraj. gebed bent. Wanneer jij voor mij Երբ դու staat. կմոդենաս այդ Wanneer ներկայությանը, jij dichterbij komt, mijn Voorbest je ordenem tegenwoordigheid. kes. Zodat ik jou kan zegenen. ու ես սկսեցի հասկանալ մի բան։ En ik begon te begrijpen. Աստված սպասում է ինձ իմ աղոթքի De սենյակի Heere մեջ։ God die wacht op ons, op onze gebeden Ու in onze Հիսուսի խոսքը binnenkamer. շատ զորավոր է, En de Heer Jezus zegt dat որ ook. ասում է մտիր քո ծածուկ սենյակը եւ աղոթ կարա։ Dat zegt, ga je binnenkamer in en bid. Մատթեոս ավետարան In Mattheüs 6-րդ գլուխ 6-րդ խոսքը։ hoofdstuk 6, vers 6. Maar als jullie bidden, maar als jullie bidden, trek je dan in je huis terug. Sluit de deuren en bid tot de Vader, die in het verborgene ziet. En Hij, die in het verborgene is. En jullie Vader, die in het verborgene ziet, zal je ervoor belonen. Հիսուս ասում է, երբ որ դու աղոթում ես, մտի քո ներքին De սենյակը Heer եւ Jezus zegt, աղոթիր։ als je bidt, Ու trek այն je dan աղոթքը, terug in որ je դու ծածուկ binnenkamer տեղում en անում bid ես, in het verborgene. ես հայտնապես կհադուցեմ։ Zal ik in het openbaar je geven. Գիտեք, իրականում այս ծածուկ տեղի աղոթքը շատ կարևոր է։ Gebed in het verborgen is heel belangrijk. Ծածուկ տեղում է, որ մենք կարող ենք ավելի ապրել իր In het ներկայությունը։ verborgene, dat is een plek waar we zijn tegenwoordigheid kunnen beleven. Ու մի կարևոր բան կա այս խոսքի մեջ։ En in deze vers zit iets heel Այնինչ belangrijks. Աստված տեսնում է քո ծածուկ տեղում, Wat God ziet in je verborgene, ինքը հայտնապես կհադուցի։ zal Hij in het openbaar je geven. Շատ անգամ մենք ուզում ենք հայտնապեսը,
Vaak willen we het openbaren wat gezien Մենք wordt. ուզում ենք հրաշքներ մեր կյանքի մեջ։ We willen veel wonderen in ons Բժշկություն մեր leven. We կյանքի willen մեջ. genezing in ons leven. Մեր աղոթքի միջոցով մարդիկ We բժշկվեն։ willen dat door ons gebed mensen Մաշկարիական genezen. պատկամներ լինի։ We willen profetische woorden. Մարդիկ տեսնեն, որ Տիրոջ հոգին իմ վրա Dat է։ mensen zien dat Gods geest op mij is. Բայց գիտեք, այդ ամեն ինչը գալիս է այն ժամանակ, Maar dit alles komt op het moment երբ դու քո ծածուկ սեյնագում dat աղաղում ես je in Տիրոջը, je verborgene kamer, in je achterkamertje God zoekt. երբ դու քո ծածուկ սեյնագում փնտրում ես նրա երեսը, Dat je in de verborgene zijn aangezicht zoekt. մոդենում ես այդ այրվող կրակին, Dat je dichter bij de brandstrijd երբեք komt. չփավարվելով, Zonder dat je er voldoende ավելի van ավելի hebt. փապագելով նրան, Verlangend naar meer van ավելի ավելի hem. կանչելով նրա անունը, Meer zijn naam aanroepend. որովհետև այդ ծածուկ սեյնագը իրական հարաբերության Want վայր է մեր եւ in het Աստծո միջեւ։ verborgen kamertje, dat is de plek waar we een echte ontmoeting met hem hebben. Մենք կարող ենք եկեղեցում աղոթենք ու vայելենք, We kunnen in de kerk bidden en գնանք նրա genieten, ներկայության մեջ, in zijn tegenwoordigheid komen. որ իրականում շատ հրաշալի է, Wat geweldig is. բայց ծածուկ սեյնագում մենք կերդվում ենք։ Maar in je verborgen kamer is waar je gevormd wordt. Նրա ներկայության մեջ ապրելը սկսվում է մեր ծածուկ սեյնագից։ Leven in zijn tegenwoordigheid begint in onze verborgen kamers. Ես չեմ եկել որպես ձեզ սովորեցնեմ աղոթել։ Ik ben niet gekomen om jullie te leren bidden. Ուղղակի ես կարող եմ խոսել են ինչը ես անձամբ վերաբրում եմ։ Maar ik kan alleen maar praten over wat ik beleef, wat ik Կներեք, meemaak. գուցե շատերի չի վերաբերվում, Misschien geldt dit niet voor jullie. բայց չեմ կարող խոսել ուրիշ բան։ Maar iets anders kan ik niet Խոսում եմ delen. այն ինչը ես վերաբրում եմ, Ik vertel alleen wat ik beleef, wat ik meemaak. բայց ես Հայաստանում տեսա սա ամենամեծ խնդիրն է։ Maar ik zag hier naar mee dat dit een groot Մարդիկ probleem չունեն is. իրաց ծածուկ Mensen սեյնագը։ hebben niet een gebedsleven in Գիտեք, het որ շատ անգամ verborgene. մարդիկ պատճառ են բերում։ En mensen hebben vaak redenen. Դե ես մեկենա վարելիս աղոթում եմ։ Oh ja, als ik rijd, dan bid Անկեղծ ik. ասած ես էլ եմ աղոթում։ Ja, ik bid ook als ik rijd. Աբսեները լվացնելուց աղոթում Of եմ։ mensen zeggen tijdens de vaatwas bid ik. Wij Yes, hebben geen helemaal vaatwasser. goed om Mensen af te mekken nemen, nou maar- weg levan om Oh. af te nemen. Dat- Wij hebben vaatwasser, dus wij kunnen dat niet zeggen. Maar mensen zeggen tijdens de het afwas bid ik. Ինչ որ գործ անելուց աղոթում եմ։ Tijdens een of andere werk ben ik aan het Գիտեք, bidden. իրականում հրաշալի է, Dat is goed. բայց Աստված մեզ կանչել է մեր ծածուկ սեյնագների Maar մեջ God wil տեսնելու ook համար։ dat we in het verborgen kamer ons Ու Հիսուսը terugtrekken. ինքը հadouk ասում է. En Jezus zegt het in het Այն ինչ bijzonder. կկատարվի իմ եւ քո մեջ ծածուկ Wat սեյնագում, gebeurt tussen mij en jou in je verborgen այդ ամենը kamer, հայտնի կդառնա։ dat zal bekend worden. Ու կարևոր է որպես մենք լինենք ծածուկ սեյնագի En het մարդիկ, is belangrijk dat we mensen zijn die in het որտեղ մենք verborgene, կմոտենանք այդ այրվող die օրերին, ontmoeting met Jezus hebben, dichter bij որտեղ de մենք ավելի braamstrijd ավելի komen. կփապագենք իրեն, Dat we meer en meer naar hem verlangen. ավելի ավելի կտեսնենք իր փառքը։ Dat we meer en meer zijn glorie zien. Գիտեք, իրականության մեջ In het echt. Աստված իր հոգին չափով չի տալիս։ Gods geest geeft hij niet in bepaalde Մեկ-մեկ mate. ես մտածում եմ ու շատ համարձակ աղոթք եմ անում։ Soms bid ik heel vrijmoedig. Անկամ ասում եմ Տեր ներ ինձ այս աղոթքի Soms zeg ik համար։ zelfs, Heer God, vergeef me voor dit Բայց այն gebed. հոգին, որը Պողոս առաքյալի մեջ էր, իմ Maar- մեջ է։ Maar de geest die in apostel Paulus was, is ook in mij. Այն հոգին, որը Վիլյամ Սեմուրի մեջ էր, իմ մեջ է։ De geest die in William Seymour was, is ook in mij. Սմիթ Վիգլսվորթի մեջ է, իմ մեջ է։ In de kerel was, is ook in mij. Պենտեկոստեի հոգին, որ առաջի տարում եկեղեցու մեջ էր, այսօր քո եկեղեցու մեջ է։ De Heilige Geest die de Pinksterbeweging begon, is ook in Ինչու jou. համար մենք չունենք այդ զորությունը շարժվելու Maar waarom համար։ heb ik niet die kracht van die mensen? Ու գիտեք, երբ որ մենք նայում ենք առաջի տարի En als we եկեղեցուն, kijken naar de kerk van de eerste eeuw, աղոթող եկեղեցի was een էր։ kerk van gebed. Շարունակաբար Պենտեկոստեի զորությունը վերաբրող De եկեղեցի kracht էր։ van de storting van de Heilige Geest ging maar Առաքյալները door. Ze waren aan շարունակաբար het bidden. քաջալերում են հարատև աղոթքի մեջ Ze մնալը։ waren continu aan het bemoedigen om in gebed te blijven. Շարունակաբար եկեղեցին աղոթում էր։ De kerk was constant in gebed. Անկամ առաքյալները սարգավագի ծառայություն ստեղծեցին կամ առաջ բերեցին, Zelfs toen de apostelen ook meerdere posten gingen bedenken en diakenen gingen aanstellen. որբեսի իրենք լինեն աղոթքի ու խոսքի մեջ։ Dat de praktische zaken door Այսինքն, anderen werden gedaan, որքան zodat կարևոր zij էր aan աղոթքը gebed իրենց waren համար։ gewijd. Gebed was heel belangrijk Երբ voor որ ze. մենք ունենք աղոթքի սենյակ, Als wij een kamer van gebed երբ որ hebben, եկեղեցին ունի աղոթքի als de սենյակ, kerk een kamer heeft waar gebeden Աստծո wordt, հոգին նույն կերպ կգործի ինչպես Պենտեկոստեի dezelfde ժամանակ։ geest van God zal op dezelfde manier werken zoals tijdens Pinksteren. Կներեք, բայց Հայաստանի օրինակով ուզում եմ ձեզ ասեմ, Sorry,
nog een keertje een voorbeeld uit Շատ Armenië. անգամ ես ասում եմ Հայաստանի եկեղեցուն։ Heel vaak zeg ik tegen mijn kerk in Armenië Հայաստանը սպասում է Հայաստանի եկեղեցու հայտնությանը։ dat Armenië, het land, wacht op de openbaring van de kerk van Armenië. Նիդերլանդները սպասում են Նիդերլանդի եկեղեցու En հայտնությանը։ de Nederlanders die wachten op de openbaring van de kerk in Nederland. Մեր շրջապատող մարդիկ պատասխան գտնելու կարիք ունեն։ Mensen om ons heen hebben antwoorden nodig. Ու մենք կանչված ենք այդ պատասխանը բերելու En մարդկանց wij zijn համար։ geroepen om deze antwoorden te brengen naar de mensen. Բայց եթե մենք չունենք մեր ծածուկ Maar սեյնագը, als wij niet een kamer hebben waarin we bidden in het եթե verborgene, մենք չենք ապրում Պենտեկոստեի զորությունը, als wij niet leven in de Մենք kracht չենք van de կարող այդ storting van de պատասխանը Heilige լինել։ Geest, hebben we die antwoorden niet. գիտեք ուզում եմ կներեք մի բան ասեմ։ Ik wil nog één iets zeggen. Ես չեմ ասում մենք ընդհանրապես չենք ապրում։ Ik zeg niet dat wij niet bidden. Մենք շնորհակալ եմ Աստծուն, որ ապրում ենք այդ ամենը։ Ik dank God dat wij hierin leven. Բայց այդ ամենը մի սահմանի մեջ է, Maar dit zit binnen bepaalde որ grenzen. Հայաստանի եկեղեցին ունի կարիք ճեղքելու եւ առաջ Dat onze kerk շարժվելու։ in Armenië in nood heeft om dat te doorbreken en verder te komen. Մենք ունենք հագվածություն բավարարվելու։ Wij hebben de neiging om te Amen, zeggen, het iets is goed normaal, zo, hè. laat maar zitten, het is oké zo. Մեր փառաբանության մեջ կար Աստծո ներկայությունը։ In onze aanbidding was de Ajo. aanwezigheid van God. Ja, Պատկամի մեջ Սուրբ Հոգին գործում էր։ in de verkondiging was het Ես was de geest աղոթեցի van Տերը God. Dat խոսեց իմ is հետ։ goed, dat is prima. Այո, Ja, այդ ամենը հրաշալի է, dat is allemaal geweldig. բայց կա ավելին, որի կարիքը մենք Maar God ունենք։ kan altijd meer geven. Ու այսօր եկեղեցին այդ ավելին գնալու կարիքը En de ունի։ kerk moet verlangen naar dat meer Ունեցած van ամուր God. պահելու, բայց ավելին Wat we փապակելու կարիք hebben mogen ունի։ we vasthouden, maar verlangen Ու երբ որ naar meer մենք van God. որոշենք ամեն օր ապրել նրա En als ներկայության wij մեջ, besluiten om elke dag te leven in zijn tegenwoordigheid, նրա ներկայությունը ամեն անգամ փնտրենք ավելի ու ավելի, zijn tegenwoordigheid elke keer zoeken, մենք meer en կհասնենք meer, այն կետին, որի մեջ իրական Պենտեկոստ է dan կապել։ zullen we komen op momenten en plaatsen in ons leven waarin we de kracht van de uitstorting Ինչպես van Gods geest առաքյալների zullen hebben, ժամանակ. zoals tijdens de apostelen, Հազարավոր մարդիկ միանգամից dat կաբաշխարեն։ duizenden tot geloof kwamen. Կներեք, ես մի բանն էլ ասեմ ու վերջացնեմ։ Ik ga afsluiten met het Ժամանակ volgende. չունենք, չէ՞ Արտեն։ Ես մի բանն էլ ասեմ ու վերջացնեմ։ Ik Մի ga բան, afsluiten որը met het իմ volgende. նախանձավորությունը շարժում է։ Iets waar ik een soort heilig jaloers voor ben. Շատ անգամ ես ասում եմ առաջի տարի մեջ կույրը բժշկվեց։ Ik kijk altijd naar in het eerste kerk, eerste eeuw, de blinden die ik ging zien. Եկեղեցու պատմության մեջ շատ hրաշքներ ու En զորություններ er ենք gebeurden տեսնում։ vele wonderen. Անկամ այն կարգի, որ հիվանդանոցից հիվանդները գալիս են եկեղեցի Het բժշկվելու was zo համար։ bijzonder dat mensen uit ziekenhuizen naar de kerk gingen om te genezen. Մենք տեսնում ենք արթնության մեջ ժամանակաշրջան En պատմության wij մեջ։ zien verschillende opwekkingen in de geschiedenis. Գիտեք, իմ մեջ մի հատ նախանձավորություն En կա։ dan ben ik jaloers. Այսօրվա կույրը կամ հիվանդը, որը գնալու է մավան մարճի մեջ, En- ոչնչով մեղավոր չէր այն ժամանակվա հիվանդից կամ կույրից։ Dan ben ik jaloers op die tijden, want de mensen die vandaag ziek en blind zijn, die zijn niet meer schuldig dan toen. Ինչու համար այսօրվա կույրը չպետք է բժշկվի։ Maar waarom zouden blinden vandaag Ինչու niet համար այսօրվա genezen? ուռուսք ունեցողը չպետք է Waarom zou բժշկվի։ iemand vandaag met Միթե oncologische սրա ziekte niet համար, որպես genezen? եկեղեցի մենք պատասխանատու չենք։ Misschien omdat wij als kerk niet onze verantwoordelijkheid nemen. Կներեք, ձեր առաջ խոստովանվում եմ, սա իմ կարիքն է։ Sorry, ik beleid hierop, dat is Որովհետև սա mijn ինքան verlangen. անձնական է, ամեն մարդ է ինք իր համար վերցնելու։ Dat is mijn verlangen. Ամեն եկեղեցի է ինք իր համար որոշելու։ Elke kerk moet voor zichzelf beslissen. Բայց ես կարծում եմ, Maar ik denk, որ սա եկեղեցու մեծագույն կարիքն է։ maar dat is de nood van de kerk. Որովհետև հիվանդանոցներում շատ երեխաներ մահանում են Omdat in հիվանդությունից։ heel veel ziekenhuizen veel mensen ziek zijn en omkomen. Շատ երիտասարդ մարդիկ են մահանում իրանց երեխեքին թողնելով որ։ Veel jonge mensen die overlijden en Շատ կույրեր anderen achterlaten. շարունակում են ապրել։ Veel mensen die blind zijn blijven Բայց blind. գիտեք, իրանց մեջ կա հավատքի նշունը։ Maar er is ook geloof in hen. Գուցե ասենք, եթե կա թող ուրեմն կբժշկվի։ En misschien kunnen we soms denken, als ze Բայց geloven, laat ուզում ze եմ dan genezen. խոստովանվել նորից իմ ու Հայաստանի Maar ik եկեղեցու wil կողմից։ beleiden voor mij en onze kerk in Armenië. Մենք սրա մեջ անելու բան ունենք։ Wij moeten hierin groeien. Մենք սրա մեջ անելու բան ունենք։ Wij moeten hierin groeien. Նրա ներկայության թանձրությունը ավելի մեր կյանքերի մեջ ընդունելու Dat zijn tegenwoordigheid meer en meer in ons leven komt. Ուզում եմ ոտքի կանգնենք աղոթքի En laten we համար։ samen gaan bidden, laten we gaan staan. Կներեք, եթե մի քիչ երկարացրել եմ։ En sorry als ik iets te lang was. Ուզում եմ ուղղակի իմ աղոթքս միացնեմ ձեր աղոթքի հետ։ Ik wil verenigen met mijn gebed met jullie gebed. Ուզում եմ օրհնել ձեր ընտածքը ու ձեզանից օրհնություն վերցնել Ik wil jullie Հայաստանի համար։ zegenen en een zegen van jullie meenemen naar Armenië. Որովհետև մենք նույն ընտանիքի Want we անդամներն ենք։ zijn één gezin.
Գիտեք, քրիստոնյաների մեջ մի առավելություն կա։ Er is één voordeel bij de christenen. Կապ չունի, որ իրար չենք հասկանում։ Maakt niet uit dat we elkaars Կապ taal չունի, niet որ իրար begrijpen. չենք ճանաչում։ Dat we elkaar niet Մենք kennen. նույն հոր զավակներն Wij ենք։ hebben dezelfde vader Ու in de hemel. Հայաստանի եկեղեցին ձեր կարիքը ունի։ En de kerk in Armenië Ձեր heeft je օգնության nodig. կարիքը ունի։ Heeft jullie hulp Ձեր nodig. աղոթքի կարիքը Jullie gebeden ունի։ nodig. Անձամբ ես ձեր աղոթքի օգնության Ik կարիքը persoonlijk ունեմ։ heb jullie Ու gebeden nodig. շնորհակալ եմ իրականում, որ աղոթքի ժամանակ հենց հովի առաջնորդությամբ դահել արեցիք։ En ook dank u wel dat zelfs tijdens de bidstond ook speciaal Մենք voor mij is կարիք ունենք gebeden. իրար Wij շնորհ hebben deze nood om voor elkaar te bidden. Հասնենք այն կետին, որտեղ Տիրոջ հոգին ուզում է մեզ Dat we տեսնել։ komen op de plaats waar Gods geest ons wil hebben. Շնորհակալ եմ հավիտենական Աստված։ Dank u wel, Heere God. Մենք օրհնում եւ բարձրացնում ենք քո սուրբ անունը։ We zegenen en verhogen uw naam. Մենք խոնարհվում ենք քո մեծության առաջ։ We buigen voor uw grootheid, Heer. Եվ խնդրում եմ սիրելի Սուրբ Հոգի, En ik bid, Heere Heilige God, շարժիր մեր ամեն մեկի սիրտը, beweeg ons, Heilige Geest. շարժիր մեր ամեն մեկի միտքը, Beweeg onze gedachtes. ամեն մեկիս առաջնորդելով այն մակարդակի մեջ, որտեղ ուզում ես Leid en տեսնել։ ieder van ons naar het niveau, naar de plaats waar u ons wilt hebben. Սիրելի Հայր, Liefdevolle God. այսօր մենք քեզ ասում ենք այո եւ ամեն։ Vandaag zeggen we tegen u ja Եվ en մենք amen. իրականում ուզում ենք, We willen in het echt որպեսի Պենտեկոստեի զորությունը dat de kracht van de uitstorting van Gods շարունակի մեր մեջ geest գործել zal bewegen, te werken in ons. եւ մենք այս դարում En dat we in deze eeuw ամեն մեկս մեր ազգի մեջ en ieder binnen ons volk լինենք վկաները getuigen քո zullen zijn փառքի տարածման։ van het verspreiden Դրա van uw համար մենք glorie. հանձնվում ենք քեզ։ En daarom geven we ons Եվ over aan ասում u. ենք սիրելի Հայր, En daarom zeggen we, Heere թող գա God, քո թակավորությունը եւ լինի քո laat uw կամքը։ koninkrijk komen, uw wil Եվ քո geschieden. հոգու զորությունը թող ավելի շարժվի Laat մեր de մեջ։ kracht van uw geest in ons Քո bewegen. փառքը թող ավելի ծածկի քո Laat uw եկեղեցին։ glorie ons bedekken. Եվ մեզ առաջնորդի այն մեզ նպատակի En մեջ, ons leiden in het plan որի van u, համար դու կանչել ես waarvoor մեզ։ u ons geroepen heeft. Մենք քեզ ասում ենք շնորհակալ ենք We Հայր, zeggen tegen u, dank u wel, Heere քո God, որդի Հիսուսի in de անունով։ naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. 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 Dank u, Jezus. Het is mooi om te zien dat wij in Nederland soms heel praktisch christen zijn en ons leven leven, maar de kracht van gebed en de nood van gebed soms in sommige volkeren heel groot wordt als ze door diepe dalen gaan. Jaren geleden was ik bij hun en we hadden ze over de vervolging die ze soms kennen. En dat ik zei van, joh, we zullen bidden dat dat minder wordt. Hè? Dat het volk eindelijk in rustig vaarwater komt. Toen zei hij, nou, misschien moet je dat niet doen. Klinkt raar, maar misschien worden we ook lui. Zoals soms in Westen en in VS. Omdat je soms dingen zo goed kunnen gaan dat de kerken en mensen in slaap vallen. Terwijl als je door hele diepe dalen gaat, dan zie je de kracht. En heb je de nood en dan kun je niet anders dan leven in geloof en bewegen in geloof. Ik wil jullie bemoedigen. En het belang nogmaals benadrukken van Gods aangezicht zoeken. Opdat Hij je voorbereidt voor veel grotere werken. Opdat wat je voorstelt niets is bij wat God wil geven. Want Hij wil zoveel meer geven. Als ik zie waar sommige mensen vandaan komen, wat ze kwijt zijn geraakt en waar God ze gebracht heeft, de invloed die mensen kunnen hebben in andermans leven. Ooit zelf niks hebbende, niks kunnende, maar dat je later een vader of een moeder wordt voor velen. Dat je je eigen veiligheid misschien ooit kwijt bent geraakt, maar nu een veilige haven wordt voor velen. Dat je misschien zelf ziek bent in je lichaam, maar een plaats van genezing wordt voor velen. Dat is mogelijk. Als wij Gods aanwezigheid zoeken, Gods tegenwoordigheid zoeken. Ons opsluiten in de kamer. Weet je, veel mensen die kennen mij ook van de televisie. Hè? Die denken het is alleen maar gloria. Maar de weg er naartoe, de donkere momenten, de tranen die ik gehuild heb, de wonderen die ik van God nodig heb, dat is niet wat je ziet, dat is de ijsberg. We willen vaak op de kop zijn, we willen meer laten zien, als christenen soms ook. Terwijl het eigenlijk andersom mag zijn. Diep geworteld in zijn woord, verlangend naar meer. Ook ik wil jullie zegenen. Dank u wel, Heere God. En misschien ben je hier en je moet, vergeef me, maar ik wil even iets doen. Misschien mogen we een soort toezegging aan de Heer doen. Dat we zeggen, Heere God, ik erken dat ik weinig tijd, energie steek in het zoeken van uw aangezicht. Je hoeft je er niet voor te schamen. Ik ben hier niet om je te schuldgevoel aan te praten. Maar ik bid dat je jaloers wordt op de apostelen. En ik bid dat je slapeloze nacht hebt om de nood van de ander.
Ik bid dat het je pijn doet als de kerk terrein verliest. Ik bid dat je niet kan slapen als de duisternis terrein wint. Opdat je strijdlustig wordt. En dat je vandaag hier bent. En ik wil je vragen om een commitment te doen. Opnieuw te vernieuwen, verfrissen. Heere God, ik zal me toewijden aan gebed. Ik zal uw aangezicht zoeken. Ik zal mijn knieën kapot bidden. Ik zal mijn tranen opbidden. Opdat uw geest meer werkt in mij. Verander mij, Heer. Verander mij. Wees mijn alles. U bent niet een God van erbij. Wees mijn alles. En misschien mag jij, net als ook onze Ashot, zo'n commitment aangaan. Heere God, ik zal u dienen, mijn hele leven u toewijden. Vergeef me voor de lauwheid. Ik zal uw aangezicht zoeken in mijn binnenkamer. Steek even je hand op als je bijzonder daar een keuze in wilt maken. En nogmaals, het is geen schuldgepraat, maar ik hoop dat er verlangen in je wakker wordt. Dank u, Jezus, voor deze mensen die meer verlangen om biddend uw aangezicht te zoeken. En dit gaat betekenen dat ook jullie kerk, Frank, een krachtigere kerk is hier in Culemborg. Omdat jullie de antwoorden van God ontvangen. Ik bid, mijn lieve broer daar in het midden, ik zie je staan, een grote man. Dat God je openbaringen geeft, antwoorden geeft op je vragen. En ik bid voor de mensen die hun handen hebben opgestoken, dat je van God mag ontvangen in je binnenkamer. Ja? Dat Hij je openbaart wat je nodig hebt. Dank u, Jezus. In Jezus' naam zegen ik jullie. Amen. Halleluja. Wauw. Het openbaar worden van de zonen en de dochters. Om in deze wereld iets te doen wat niemand kan, behalve als je Jezus hebt. En dat is Jezus uitdelen. Ik hoop dat je bemoedigd bent vandaag. Dat je echt aangemoedigd bent vandaag. Ashot, dankjewel. Thank you. Het was een eer om vandaag hem en zijn familie hier te ontvangen. Samen met Gor en Armine. Zo kostbaar om jullie altijd in ons midden te hebben. En ik ben blij dat je Ashot en zijn familie meegebracht hebt naar de schuilplaats. Om ons te zegenen. En ik ben blij dat we hun mogen zegenen. Dus ik wil vragen of dat slide voor de offeranden op het scherm kan komen. En ik wil je vragen. Iedereen heeft wel zo in zijn gedachten van nou, ik kan wel een bepaald bedrag geven. En je moet nooit iets geven wat je niet hebt. Want je kunt niet weggeven wat je niet hebt. Maar als je nou een bepaald bedrag in je hoofd hebt. En je voelt de vrijheid om aan mijn oproep gehoor te geven. Verdubbel dat bedrag dan. Om te zegenen Armenië. Te zegenen het volk van de familie Sahakyan die in ons midden is. Die bij de schuilplaats hoort. Om te zegenen als Ashot naar huis gaat. En daar weer pakketten en pannen en maaltijdpakketten gaat uitdelen. Dat we ze ruimhartig een bedrag kunnen meegeven. Om daar goed werk tot stand te brengen. Om daar de liefde van God uit te delen in boodschappen. Uit te delen in materialen. Uit te delen in wij zorgen voor jou. Wij willen voor je zorgen als jij niks hebt. En als je het kunt, dan is dit mijn vrijmoedigheid. Dat je dit doet. Geef wat je kunt, wat je wilt geven. Laten we een zegen vragen over het geld en de zegen die we mee willen geven. Vader in de hemel, ik dank u zo. Ik dank u zo voor de mogelijkheid om via onze gift te doen wat er in Mattheüs 25 staat. Ik had honger. Je hebt mij te eten gegeven. Ik was naakt en je hebt mij gekleed.
Ik was een vreemdeling en je hebt mij onderdak geboden. En wanneer hebben we dat dan gedaan, Jezus? Toen je het aan hen deed die het minst waren. Heer, ik bid zo voor en ieder. Voor de 1, de 5, de 100 en de 1000 euro. Want u kijkt waar het vandaan komt. U kijkt hoe we met ons hart willen geven en kunnen geven daar waar er nood is. En ik dank u, Heer, dat we deze nood mogen helpen om die op te lossen, te vervullen. Dat er dingen gekocht kunnen worden en mensen en gezinnen geholpen kunnen worden. In de naam van Jezus. Mag je even gaan zitten? Er komen de mandjes langs en de QR-code staat op het scherm. Voor mensen die misschien niet zo bekend zijn in de schuilplaats. Alles wat vandaag gegeven wordt aan de collecte, wordt 1 op 1 doorgegeven aan Armenië. Blijven geen administratiekosten aan de strijkstok hangen of iets anders. Alles gaat door, omdat we graag willen dat zij gezegend zijn. Als jullie straks hier vandaan gaan, nadat je heerlijk koffie en thee gedronken hebben, want Henk en Annemarie staan nou klaar. En je hebt een praatje gemaakt en misschien heb je nog met iemand gebeden. Voor de mensen die naar de doopbespreking komen, die is om 1 uur hierachter. Dan kom je in de hal en daar staan een aantal tafels. En op die tafels liggen de formulieren van de connectgroepen. Van de connectgroepen waar je voor in kunt schrijven om met verschillende connectgroepen in een kleinere groep bij elkaar te komen. En ook om dit stukje samen te bidden, de tegenwoordigheid van God te zoeken, om daarin te groeien, om dat met elkaar te leren. Dus loop daar even langs, kijk welke connectgroep voor jou aantrekkelijk is, waar je van denkt, ja, daar wil ik graag iets in doen. Schrijf je daarop in en dan gaat dat beginnen. En dan willen we daar met elkaar de komende 2 maanden, tot en met half december of zo, willen we daarvan gaan genieten. Ik wil de band ervoor vragen. Dan gaan we nog een heerlijk afsluitend lied zingen. En dan spreek ik de zegen uit. En dan mag jullie weer gaan staan. Lied 722. Dat is genade. kon niet doorgaan op eigen kracht. Dankzij Jezus nu voor u staan. U spreekt mij vrij, want het is voldaan. Dat is genade en wat ik doe of laat. Uw liefde blijft bestaan. Uw liefde wordt niet minder of meer vastberaden. Geloof ik in uw naam, zo blijf ik stevig staan. Want Jezus is mijn rots en mijn Heer. U zocht mij toen ik was weggegaan. U bracht mij veilig in uw gezin. U vergaf mij, mijn schuld is weggedaan. U geeft mijn leven een nieuw begin. Dat is genade en wat ik doe of laat. Uw liefde blijft bestaan. Uw liefde wordt niet minder of meer vastberaden. Geloof ik in uw naam, zo blijf ik stevig staan. Want Jezus is mijn rots en mijn Heer. God houdt zondags van wie ik ben en wat ik ooit zal zijn. Dat maakt mij een winnaar en Satans listen krijgen mij niet klein. Ik mag leven, want Jezus kocht mij vrij. De borstel werd met zijn bloed betaald. Jezus Christus, die alles gaf voor mij, geeft mij nu leven dat door
blijft bestaan. Uw liefde wordt niet minder of meer. Vastberaden, geloof ik in uw naam. Zo blijf ik stevig staan. Want Jezus is mijn rots en mijn Heer. Dat is wat ik doe of laat. Uw liefde blijft bestaan. Uw liefde wordt niet minder of meer. Vastberaden, geloof ik in uw naam. Zo blijf ik stevig staan. Want Jezus is mijn rots en mijn Heer. Dat is genade en wat ik doe of laat. Uw liefde blijft bestaan. Uw liefde wordt niet minder of meer. Vastberaden, geloof ik in uw naam. Zo blijf ik stevig staan. Want Jezus is mijn rots en mijn Heer. Genade, Dat is genade. Dat is genade. Dat is genade. Oh ja, wat een lekker bandje hebben wij, hè? Ja, zeker, zeker. Dus tot volgende week allemaal. Ik ga de zegen uitspreken. De Armeniërs moesten al snel weer weg naar een volgende dienst, want ze hebben geloof ik vandaag 4 diensten. Ja, niet iedereen zou dat zien zitten, maar zij wel. Ze zijn hier ook niet zo vaak natuurlijk. Maar ze moeten dus naar Doorn en vandaar dat ze al snel weg zijn gegaan. Voor de mensen die zich willen laten dopen of benieuwd zijn, hierachter om 1 uur. Er is koffie en thee en ik ga de zegen over jullie uitspreken. Vader in de hemel, dank u wel. Dank u wel, Heer, voor de boodschap van vandaag, Heer, en de oproep om in uw verlangen dichterbij te kunnen komen. Dichterbij om uw hart te leren kennen en om de transformatie mee te maken, dat we meer op u gaan lijken. Heer, dank u wel dat u zo goed bent. En dat u in uw goedheid ons uitnodigt om dichtbij te komen. En ik dank u wel, Heer, dat we daar allemaal in kunnen groeien. Hoe dicht we ook bij zijn, we kunnen nog dichterbij komen. Heer, help ons om tijd te maken voor u. Heer, help ons om te zien de nood om ons heen. Hen die nodig hebben dat we ons naar hen uitstrekken. Heer, en zo wil ik iedereen zegenen die hier aanwezig is. En die via de livestream meekijkt of later terugkijkt. De genade van de Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de gemeenschap met de Heilige Geest over jullie allemaal is. Van de oudste tot de jongste. In de naam van Jezus. Amen. Heb een geweldige week. En graag tot volgende week.